De psalmen. Psalm 119. Lokkig die het geef van handel en wandel binnen, die de wij van de Heere gerne. Lokkig die het haar aan zijn tjoegenissen hadden, en hem mij inmoed ziekje, die geen onrecht dogge, maar zijn wegen gerne. Jo have u zelfs jo vaders joen, dat wie us der trouw aan hadden zoenen. Och, wienen mijn wegen maar altijd sa, dat ik mij aan jouw voorschriften hade. Als ik al jouw geboden acht sloeg, dan hoegde ik mij net te skamjen. Mijn oprecht hart zul ik jou loofje, als ik jouw wiere rechtsregels leer. Jouw voorschriften wil ik mij aan hade, maar liet mij dan ek nooit hielendal alleen staan. Hoe kan een jong feind zijn paard zuiver houden? Alleenig door hem te houden aan jouw wet. Ik ziek je jou mij inmoed, liet mij net afdwalen van jouw geboden. Ik have jouw wet in mijn hart opburgen, dat ik maar net ta zonde vervallen zoe. Jou binnen heeg te prijzen, Heere, onderjocht je mij in jouw voorschriften. Bij mijn lippen tel ik alle uitspraken die jou dien ha op. Ik ben lieke blijd met de lange regen van jouw uitspraken als mij alle rijkdommen bien war. Ik wil oer jouw wadders nadenken en jouw paden acht slaan. Ik ben blijd met jouw voorschriften en nooit wil ik jouw woord vergeten. Jouw tjener het verjocht dat ik lipje mij en mij hade aan jouw woord. Doch mij de eigen epen dat ik ze sjen mij, de wonders van jouw wet. Ik ben een vreemdeling op aarde, had jouw geboden net voor mij verborgen. Mijn ziele vergeet al aan van verlangst naar jouw rechtsregels. Jouw straffe die vervlokte driestmoedigen, die van jouw geboden afwieken. Neem smaad en schande van mij af, want ik heb jouw uitspraken in acht genomen. Al zitten heilige heren hartjen mij te bereden, jouw kinder denkt aan jouw voorschriften. Jouw uitspraken binnen mij een wille, het binnen mijn reedsleu. Ik heb al aan de deur voor eigen, liet mij weer libje neffens jouw wet. Verhel je ik mijn ondervindings, jouwe mij antwoord. Onderjocht je mij in jouw voorschriften. Wies mij de wij die jou gieten ha, dat ik oer jouw wonders nadenk. Mijn lippen raant wij in vertreed, help mij oer rein, zat jou tas zijn have. Houd mij vier van het verkeerde paad, en jou mij de gunst om naar jouw wet te libben. Ik heb de wij van de wierheid verkarnomen, en jouw rechtsregels had ik voor eigen. Ik houd mij vast aan jouw uitspraken. O Heere, meid je mij net beskammen. Ik ga verder op de wij van jouw geboden, want jou meid je mij het hart sarom. Leer mij, Heere, hoe ik mij jouw voorschriften aanmat, dan zal ik ze aan het laatste ta in acht nemen. Jou mij het inzog om jouw wet in acht te nemen, en die mij inmoed te volgen. Laat mij het paard van jouw geboden gaan, want dat is al wat ik begeer. Laat mijn hart uitgaan naar jouw uitspraken en net naar eigen baat. Houd mijn eigen af van dingen van niet, maar laat mij libje terug jouw wij te gaan. Houd vast aan wat jouw kinder tas zijn hebben, dat er ontzag van jou krijgen mij. Neem de smaad van mij af, dat ik van gries, want jouw rechtsregels binnen goed. Zoch, ik heb langst naar jouw wadders, jou mij het lippen terug jouw gerechtigheid. Laat jouw gunsten oor mij komen, Heere, en jouw heil lik als jouw tas zijn hebben. Dit mij hunet kan ik dan te reden staan, want ik reken je op jouw wet. Neem jouw wet van wierheid nooit uit mijn moele wij, want jouw rechtsregels, daar verwacht je ik het van. Dan had ik mij immer aan jouw wet, ja, eeuwig en altijd. Dan gerne ik in de romte en vregen naar jouw wadders. Dan jou ik aan koningen jouw uitspraken terug, en daar hoeg ik mij net wat te skamjen.
Dan vind ik al mijn willen in jou geboden, dat ik zo wies mij ben. Dan stek ik de handen weer naar jou geboden uit en denk ik nee oer jou voorschriften. Denk aan dat wut van jou kinder, dat jou mij hopen mij joen hebben. Dit is de treest in mijn ellende, dat jouw uitspraak mij lippen jouwt. Drieste mannen hebben mij slim hunne, maar ik ben net van jouw wet afwijkt. Ik tocht aan jouw rechtsregels van arts. O Heere, daar heb ik mijn treest in voen. Ontzetting oor de zonders had mij aangrijpt, omdat ze jouw wet loslitten. Jouw voorschriften wien voor mij als psalmen in het huis dat ik vreemdeling wie. Nachts tocht ik aan jouw namen, Heere, en ik houd mij aan jouw wet. Dit verjocht heb ik aan, dat ik mij aan jouw wadders houden mocht. Ik zei, o Heere, dit is mijn deel, dat ik jouw wet bewaar mij. Ik heb jouw gunst mij inmoed zocht. Wees mij genedig, zat jouw tas zijn hebben. Ik heb oer mijn wegen nijtocht en mijn voeten de wij van jouw rechtsuitspraken opgaan litten. Ik heb haast maken en net wachten maar jouw geboden in acht te nemen. Volstrikken van de zonders zie het ik in vertierst, maar jouw wet heb ik net vergeten. Midden in de nacht kom ik dera om jou te danken voor jouw rechtvaardige rechtsregels. Ik viel me in mijn harden dit ontzag voor jou hebben en haar aan jou wadders houden. Van jouw gunst is de eerde vol. Onderjocht je me in jouw voorschriften. Jou hebben jouw kinders goed dien, Heere, krijgt zat jou tas zijn hienen. Jou me begrip en kunde, want ik vertrouw op jouw geboden. Voor mijn vernedering wie ik op het doelen, maar nou had ik me aan jou wet. Goed binnen jou en jou doch mij goed, onderjocht je me in jouw voorschriften. Oermoedigen hebben mij valsk beschuldigen, maar ik houd me al heel aan jouw wadders. Haar hart is ongevoelig en hut, maar jouw wet is mijn wille. Het is goed voor mij dat ik vernederen ben, nou kan ik me op jouw voorschriften uitlezen. De wet, jouw wet, is meer waardig als duizenden goud- en zilverstukken. Jouw handen hebben mij makke en tarist, jou mij verstaan om mij op jouw geboden uit te lezen. Dit ontzag hebben voor jou, zoge mij bliedens dat ik op jouw wet tiedige. Ik weet, Heere, dat jouw rechtsregels rechtvaardig binnen, en dat jou mij uw trouw vernederen hebben. Laat jouw gunst mij dat treest wezen, liek als jou jouw kinder tas zijn hebben. Wees barmhartig oor mij, dan lip je ik, want jouw wet is mijn wille. Schande oor die oermoedigen die mij valsk beschuldigen, ik houd me aan jouw wadders. Welkom binnen mij die ontzag voor jou hebben en die weet hebben van jouw uitspraken. Mijn hart jouw voorschriften trouw blijven, dat ik mij net hoeg te skamjen. Mijn ziele longert op jouw heil en jouw wet is mijn hope. Mijn eigen hebben langs naar wat jouw tas zijn ha en vreeg je wanneer zullen jou mij treesten. Want al ben ik als een leren wiensek in een reek, jouw voorschriften heb ik net vergeten. Hoeveel dagen mij je jouw kinder nog barren en wanneer zullen jouw rechtdij houden oer mijn vervolgers? Oermoedigen hebben volkoelen voor mij groeven, lui die net naar jouw wet libje willen. Uit al jouw geboden blikt jouw trouw, help mij, want ze vervolgen mij tegen alle recht in. Ze hienen mij haast van de eerde verdielgen, maar jouw geboden heb ik net loslitten. Jou mij libben, goed gunstig dat jou binnen, dan houd ik mij aan wat jou verklaren hebben. Eeuwig Heere is jouw wet, het stiert in de hemel vast. Van ouder op ouder blijft jouw trouw. Jou hebben de eerde grondjere en die stiert. De dingen bestenen dat jou beschikt hebben, want alles is tjinstbaar aan jou. Hier jou wet mijn wille net west, dan wie een grif van ellende omkomen. Nooit zal ik jou wadders vergeten, want daar hebben jou mij het libben mij joen. Ik ben jouw eigendom,
O help me dan, want ik ziet je het bij jou wadders. Al is ik twee mensen op een loer om mij te deedjen, lieke goed verdiep je ik me in jouw uitspraken. Alle volslijnens heb ik de eind van schoen, maar hoe wiet is jouw wet? Wat ben ik wies maar jouw wet, de hele dag denk ik daarover na. Jouw gebod maakt het me wiezer als mijn vijanden, ik heb het altijd bij me. Ik heb meer inzicht als al mijn leermeesters, want ik verdiep je me in jouw uitspraken. Ik heb meer wijsheid als de aarden, want ik houd me aan jouw wadders. Geen enkel verkeerd paard zet ik een voet op, ik houd me bij jouw wet. Jouw rechtsregels wiek ik net van aan, want jou zelfs binnen mijn leermeester. Wat binnen jouw woorden zwiert voor het verwulft, zwieter als hunnig voor de moele. Door jouw geboden krijg ik meer inzicht, daarom haat ik alle deerrennende paden. Jouw wet is mij een lampe voor de voet en een licht op het paad. Ik heb zwart en daar wil ik me aan houden, dat ik jouw rechtvaardige rechtsregels in acht nemen zal. Ik zit diep in de ellende, heren. Jou mijn lippen zat jou te zijn hebben. Neem het offer aan dat mijn moeder jou biedt, heren, en leer mij jouw rechtsregels. Mijn lippen ben ik geen oren wist van, maar jouw wet vergeet ik net. Ik doet zonders mij een stroep spannen, ben ik net van jouw wadders afwijkt. Jouw uitspraken binnen voor eeuwig mijn erfskip, die blijven de vreugde van mijn hart. Ik zet me daartoe om aan jouw voorschriften te voldwaan, tot jou een eeuwig leen. Twijfelredigen mij ik net leien, ik houd van jouw wet. Jou binnen mijn skoele en mijn skild, ik wacht je op jouw wet. Geen bij mij wij, je me kweerdochers, ik wil de geboden van mijn God houden. Steun me, zat jou te zijn hebben, dat ik lief je mij, en beskam je mijn hopen net. Houd jou mij vast, dat ik verlost worden mij, en jimmer aan jouw voorschriften voor eigen houd. Jou versmieten, die van jouw voorschriften afwijken, haar zelfsbedrog rent op neer uit. Bij jou binnen alle zonders op aarde niet oors als afval, daarom houd ik van jouw uitspraken. Ik giet me koud over de leer vanwege jouw oordeel, en ik heb ontzag voor jouw rechtsregels. Mijn dwaan is rechtvaardig en eerlijk, jou me net aan mijn verdrukkers oor. Steen borg voor het wolwezen van jouw tjener, liet de oermoedigen me net knoeien. Ik zocht mij langst uit naar jouw help, naar de rechtvaardiging die jou te zijn hebben. Doch mij jouw tjener naar jouw goedgunstigheid en leer me jouw voorschriften. Jou mij, jouw tjener, het verstaan om jouw uitspraken te begrijpen. Het wordt tijd, heren, dat jou van wegen komen, want ze hebben jouw wet schijnt. Maar ik houd meer van jouw geboden als van goud, van lottere goud. Daarom houd ik mij secuur aan al jouw wadders, en heb ik een weerze van alle deerrennende paden. Jouw uitspraken binnen stik voor stik een wonder, daarom houd ik ze vast mijn hart en ziele. De uitles van jouw woorden brengt licht, het maakt het onbeleerden verstandig. Vol verlangst doch ik de moele iepen, want ik longer je naar jouw geboden. Keer jou in genade naar mij ta, liek als jou altijd dogge, voor dit jouw namen leef hebben. Jou mij trog jouw wet een vaste gang, en liet geen enkeld onrecht oer mij heerske. Verlos me van de oerlijst van meesken, dat ik me aan jouw wadders houden mij. Liet het licht van jouw antlet mij, jouw tjener, beskinnen, en leer me jouw voorschriften. Ik schreeuw me de eigen aan wetter, omdat ze haar net aan jouw wet houden. Rechtvaardig binnen jouw heren, en jouw rechtsregels binnen volslijn. In die rechtvaardigheid hebben jouw uitspraak dien, wie kennen daar vast op aan. Ik ben er al heel oerstuur van, dat mijn tegenstanders jouw woorden vergeten. Jouw wet is zonder vriet of sliet, jouw tjener is daar tegen wie is mij.
Al ben ik lieds en net in tel, ik verriet jouw voorschriften net. Jouw rechtvaardigheid blijft eeuwig dezelfde en jouw wet is de waarheid zelfs. Benering en benaudens hebben mij ontaast, maar jouw geboden blijven mijn wille. Jouw uitspraken binnen voor eeuwig rechtvaardig. Jou mij insjoch, dan zal ik libje. Ik roep mij inmoed, hartje naar mij, Heere. Ik wil mij aan jouw voorschriften houden. Ik roep aan jou, red mij dochs, dan zal ik libje neffens jouw uitspraken. In de simmermoon kom ik er al aan en bid, want jouw wet is mijn hoop. Alle uren van de nacht wie ik wekker om oer jouw wet na te denken. Hartje goed gunstig naar mijn stem, Heere, jou mij het libben neffens jouw rechtsuitspraak. Mijn vervolgers komen dichterbij om mij kwijt te dwaan, jouw wet stenen ze vier van aan. Maar jou binnen duin bij mij, Heere, en jouw geboden binnen de waarheid zelfs. Lang al weet ik van jouw uitspraken, dat jou ze voor eeuwig grondjaren hebben. Sjoch mijn ellende aan en raad mij, want ik heb jouw wet net vergeten. Bepleit je mijn zaak en verlos mij. Let mij libje, zat jou tas zijn hebben. Het heil is vier van de zonders a, want jouw voorschriften talen ze net nij. Jouw barmhartigheid is groot, Heere, jou mij het libben neffens jouw rechtsuitspraak. Mijn vervolgers en tegenstanders binnen machtig, maar ik wiek net van jouw uitspraken aan. Doet ik de trouwe lezen zeg, walg ik ervan, dat ze net om jouw sissen joegen. Sjoch, hoe wies ik mij jouw wadders ben. Let mij libje, Heere, goed gunstig dat jou binnen. Jouw wet is waarheid en niet oors, en jouw rechtvaardige besluiten kan men opbouwen. Machthavers vervolg je met in alle recht in, maar mijn hart beeft alleen voor jouw wet. Jouw tassissing ben ik blijd mij, als een man die een rijke buit vindt. De lagen haat je en verspuil ik, maar jouw wet ben ik wees mij. Zo'n keer dijs moet ik jou loofje, om jouw rechtvaardige uitspraken. Die jouw wet leef hebben grote vrede, voor haar leidt geen stroffelsteen. Ik tedig je op jouw heil, Heere, en ik doch naar jouw geboden. Mijn hart en ziel houd ik vast aan jouw uitspraken, ik ben daar tegen wees mij. Ik houd me aan jouw wadders en uitspraken, mijn hele dwaan en litten leidt epen voor jou. Let mijn roepen doch sta jou komen, o Heere, jou mij insjoch zat jou tas zijn hebben. Let mijn smeken doch aan jou ta komen, meid je mij vrij, zat jou mij ontjetten hebben. Let mijn lippen oerrennen van lof, want jou leren mij jouw voorschriften. Let mijn tongen jouw beloften bezongen, want rechtvaardig binnen al jouw geboden. Let jouw haan reewijzen om mij te helpen, want ik heb jouw geboden verkarnomen. Ik heb langs naar jouw help, want jouw wet is mijn wille. Let mij libje en jou loofje. Let jouw rechtsregels mijn help wezen. Ik ben verdwaald als een verlend schip. Ziek je jouw tjener op, want jouw geboden vergeet ik net.